Het tiental jaren het moet wel moeten. Maar het is altijd droog geweest, altijd files, opstoppingen en daar komt een einde aan. Eerst weer te groot, toen hebben ze hem lietser maken, hebben ze hem bij groter maken. Dit is voor u echt een kermisattractie. Het is zeker een bron van vermaak, het altijd best. Ja, ik probeer hem altijd zoveel mogelijk te vermijden. Dan ben ik net een autorieder, maar ik ga graag binnen terug. Dan heeft het geen drukte. Het is een grote rotonde, het is een moeilijk tussen komen. Mooi vrachtverkeer, mooi bussen. Het is echt een lastig te nemen hobbel. Uw tankstation wordt een stuk beter bereikbaar. Het staat hier allemaal vast, het staat hier alle medisch vast, oorlogen. 2 uur soms, soms een hele dag. Ja, dan is uw tankstation minder goed bereikbaar. En straks rint het lekker terug het verkeer. Dit moet een hele droge invalsdiek van Jouweren, dus we hebben een stuk beter bereikbaar straks. Er gaat geen dag voorbij dat er geen file meer is. En die files die ben ik echt gigantisch. Dat begint met 3 uur eigenlijk al. En dat gaat tot nog of je 6, 11 zo'n gaat het terug. Het slimste, ja, er ben altijd een ongeluk, maar dodelijke ouderloop, ja, dat is natuurlijk altijd een erg. En hoe het dan gebeurt. En ja, het laatste wat dus bijbleven is, dat is dus verleden keer nog dat er een auto in de brand vleien is, werd nog in een is zit. Die is dus daar levend in verbrand. En als je dat dan zegt, ja, dan gaat dat je wel even aan. En dan denk je wel eens van. Een zuster van mij en een zwager, ja, die gaan het luisteren, dus binnen terug om bij u te komen. Dat ze zeggen, nou, dan hoef je in ieder geval net door die rotonde heen. En een vriendin van mijn vrouw, die denkt ik van, nou, van Heerenveen, nou, dan gaat het nog, maar als ze bij waarom komt, dan gaat ze luisteren het oren om. Echt binnen terug. Want je zondag hier zo'n week en hier is 6 zo'n. Nou, dan winnen ze hier aan de maai begon. Nou, dan zie ik met die zoonauto's van die kant komen. Wat dan verderop de lang waar de wiel zit, zo'n watergat. De helft het zo'n, wij rijden hierheen. Nou, wij blaten in zo'n en wij, ja, doet laat het asfalt erop leiden, dan fietsen we over de naaie dikken heen. Ja, dat kun je doen. En hoe weer de opening? Dat vond ik wat zuiterig. Ja, dat vond ik wat een zuiterige bedoeling. Wij hebben dat weer door de A6 openen. En dan weer op maandje, we zijn vrij van squallen. Nou, we zijn hier terug laan, hoe een hekken klauteren. En we zitten heel in het verkeersboord. Dan zo'n bus komen en de koningin erin. Nou, we denken, dit wordt een happening. Nou, het busje komt aanrijden, tot een slagje om een rotonde en gaat weer voort naar de dik weer openen. Nou ja, dat denk je van, nou, dat alles is. Hoe oud wist u? Nou, het is het uit 1973, dan moet ik hier op jou geweest worden. Ja. De koninginnenkamer, Ja. dus weer ik samen weer voort. Ja, we gaan het in jongen weer de bus alweer terug. De rotonde zelf, bron van vermaak. Squash die de boest nu wel goed mee kunnen rijden. De binnenwij die presteren het om versneld zou links zou de rotonde op te gaan. Nou, dat betekent toch net. Links zou een rotonde opslaan. Maar we hebben het jongen, dat gebeurt. En doe je het is dat er mooi rom weer. En de jongens kwamen vanuit Asten waarom van de TT. Nou ja, dan weer het rondjes hè. Ja, fijn dat ik de politie in de gaten, dan kon die direct maar bijstaan. Dat doen we in de rondriederij, dat weer dan ik weer hoor. En dat weer dan ik van weekend heust die rotonde in de ronde. En dat soort dingen. De Praasterroer, als is het een kermisattractie. Nou, dat weet voor u zeker. Ja. Ja. Dit is voor u echt een kermisattractie. En hopelijk komt het knooppunt Jouweren nou wat positiever in het nijs in de komende jaren. Het echt weer in de oude staat eigenlijk hersteld, zat het vroeger ik. Ja. Na al die verorings, waarom naar de begin? Ja. Zullen missen.